Hartelijk welkom vandaag hier in Harig op onze derde voorrijdag. De dag waarop ook bekend zal worden welke paarden doorstromen naar het Centraal Onderzoek, wat 5 september in Exlo gaat starten. A very warm welcome also for our friends abroad, looking through the live stream. Welcome on this third presentation day. On this day, at the end of the day, we will publish a list of all the stallions who get an invitation for the central examination. Ik geef het woord even aan de juryvoorzitter van de HKC, Piet Bergsma. Ik weet niet of het geluid... Ja, nu komt het door. Dankjewel. De derde voorrijdag. Hier valt de beslissing vandaag voor de meeste hengsten als ze doorgaan naar het CO of niet naar het CO. Het is al wat anders geworden dan andere jaren. We houden nu veel meer rekening met verwantschap en bloedspreiding. Ook hengsten die geen zoon hebben, daar zal ook wat rekening mee worden gehouden. Maar de hengsten moeten wel een bepaalde kwaliteit hebben wij besloten als hengstenkeuringscommissie. Je kunt niet hengsten gaan doorsturen die niet goed genoeg zijn en die in beweging ook niet goed zijn, om die in de fokkerij te zetten. Want dat is ook een stukje gezondheid waar wij toch als stamboek gezegd hebben, gezondheid staat als nummer 1. Ook verwantschap en bloedspreiding is natuurlijk ook een gezondheidsaspect. Maar dieren moeten wel correct zijn. We hebben daar eigenlijk al 2 jaar rekening mee gehouden en ik denk onze collega's voor ons ook altijd hebben die daar rekening mee gehouden dat hengsten wel een bepaalde kwaliteit hebben, maar wij moeten toch wel uit de flessenhals weg, waar Norbert of Beert hun stempel wel heel erg hebben gedrukt op een fokkerij. En we proberen daar toch wel een beetje uit te komen. De Agelijn is niet zo dik bezet meer. We proberen ook daar weer wat meer bezetting in te krijgen. Zo ben je eigenlijk altijd bezig om het bloedspreiding en verwantschap is wel een heel belangrijk item. Dat hebben wij goed begrepen als hengstenkeuringscommissie. Voor mensen die denken dat wij dat niet goed hadden begrepen, maar we hebben dat heel goed begrepen en daar zijn we eigenlijk al 2 jaar mee bezig. Als je vorig jaar had opgelet, dan waren er 7 hengsten goedgekeurd met 7 verschillende moeders, vader. Dus daar zijn we heel druk mee bezig. Wij zijn, dat is ook misschien een knipoog naar hengstenopfokkers toe. In het buitenland zitten toch nog wel eens bloedlijnen die hier in Nederland haast niet meer voorkomen. Ook kijk daar eens rond om misschien daar eens vullentjes weg te halen of embryo's. Om toch maar die bloedspreiding dat we weer ruimer en minder in ons inteelt gebeuren komen te zitten. Dat was even vooraf. Dan wens ik de deelnemers en hengsteneigenaren en de trainingstallen veel succes toe vandaag. We gaan er een mooie dag van maken. Dankjewel Piet voor de tekst en uitleg voor de toelichting. En wij verwelkomen in de baan aan inmiddels catalogus nummer 8. De eerste jonge hengst van de eerste groep. Catalogus nummer 41, Casper H. van Twillens, is absent. Dus die zullen we niet in de baan zien. Wel nummer 8. Blijft alleen, jammer. En u ziet het, dat is Marijn van der Hofstad. Marijn is een 3-jarige sterhengst van Johannes 484 uit een kroonsportmerrie van Beert 411. Marijn heeft een verwantschapspercentage van 18,5 en hij komt uit stam 131. Hij is gefokt en een eigendom van de familie Alga uit Oudega. Here you see the number 8. First for his presentation. Number 41, Casper H. van Twillens, is absent. Number 8 is Marijn van der Hofstad. He's a 3-year-old son, star son of Johannes 484. And his dam is a crown sportsmare from Beert 411. Marijn heeft een halfzus van Tjalle 454, die 83 punten heeft gescoord in haar IBOP. En ook de duurzame Dietske van der Hofstad, ster preferent prestatie
een dochter van Lamme 260, komt in de lijn van Marijn voor. Marijn has a kinship of 18.5% and he descends from mare line 131. A half-sister of Marijn already got 83 points in her IBOB, and also the very durable star-preferent prestatiemare Dietske van der Hofstad comes from this mare line. Marijn wordt gereden door Jelmer Ketelaar. Mag je me weer oppakken, Jelmer? Gaan we een stukje draven op de linkerhand. Zo, doen we zo aangalopperen. De lange zijde een paar passen naar voren. Hoeft niet de hele zijde, maar gewoon een paar passen. Oh, even ontspannen. Ietsje de druk van de teugels halen. Doe hand veranderen. Hand veranderen. Aangalopeerd op de rechterhand. Lange zijde, een paar keer naar voren, een paar passen. Overgang naar de draf. Grote volte, haalstrekken. De rechterhand. Zo ja, maak hem iets langer. Zo ja, maak hem iets langer. Hand veranderen, even haalstrekken op de linkerhand. Zo ja, op de volte, maak hem ietsje langer. Geef iets ruimte.
staplange teugel. Genoeg gezien, dankjewel. En dat was Henks nummer 8. In de loop van de dag zullen we ongetwijfeld een aantal uitslagen alvast met u delen. Dat betekent welke hengsten wel doorgaan naar het centraal onderzoek en welke niet. En welke eventueel nog onder voorwaarden. Maar in ieder geval aan het eind van de dag verschijnt er een lijst op frizo.com waar u alle uitslagen kunt nakijken. U zag en u hoorde overigens ook onze nieuwe trainingsleider, Henk Hammers. Hij begeleidt de hengsten in de baan. En aan de zijkant de hengstenkeuringscommissie met juryvoorzitter Piet Bergsma. Met Corrie Terpstra, Ellen van Gastel, bijgestaan door Monique Amico. En ook de verrichtingsjury is er met Gotien Sipsma en Herg van Hal. And ladies and gentlemen, you see the second group already in. We will publish all the results of today at the end of the day at frizo.com. And you saw and you heard our new trainings leader, Henk Hammers. He is helping the riders with their presentation. In de baan de tweede groep. U ziet de nummers 5 en de nummer 55. En de nummer 5 is Onyx van S. En Onyx wordt gereden door Lieke Lux. En u herkent Lieke niet alleen aan de nummer 5, maar ook aan haar oranje band om de arm. Met nummer 55 ziet u Jasper. Jasper wordt gepresenteerd door Marijke Boele met de gele band om de arm. Onyx van S is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Menne 496, uit een ster AA-merrie van standaard 447. Onyx heeft een verwantschap van 18,1% en hij komt uit merrielijn 104. De fokker is CH van S uit Sliedrecht en de eigenaren zijn CH van S en Ralf Reinhardt. Uit de lijn waar Onyx uitkomt komen ook onder andere model Mary Veerle C, dochter van Beert, en ook Rikje T. Ster. Zij werd jeugdkampioen op de centrale keuring en dochter van Norbert. With number 5, Onyx van S. He's a 3-year-old star stallion, sired by Menne 496, and his dam is a star AA mare from standard 447. Onyx kinship is 18.1%, and he descends from mare line 104. En met nummer 55 ziet u Jasper. Jasper is een 4 jaar oude sterhengst van Alwin 469. En zijn moeder is de ster AA-merrie Hieke van de Peesterhoeve, dochter van Pier 448. Jasper heeft een verwantschap van 18,2% en hij komt uit merrielijn 99. Hij is gefokt door J. Lopers uit Alteveer en in eigendom van R.J. Vos in Wijk en Aalburg. With number 55 you see Star Stallion Jasper.
He's 4 years old and the son of Alwin 469. His dam is a star AA mare from Pier 448. Jasper has a kinship of 18.2% and he descends from mare line 99. Marijke ook lange zijde, pak je verruimen. Goed zo. Even rustig, hand veranderen. Een paar passen naar voren likken. We willen even stappen. Overgang naar de stap. Zo ja, probeer de hals iets uit te leggen, likken. Zo, rustig houden, braaf. Pakken ze erop, gaan we aandraven. Dan gaan we aangalopperen op de rechterhand. Zo ja, niet te veel binnen teruglikken. Zo ja. Marijke de lange zijde papa's naar voren. Dan gaan we terug naar de draf. Hand veranderen. Oeh. We aangalopperen op de linkerhand. Lieke in de wending één keer door iets opvangen, hem iets rustiger houdt. Probeer hem iets achterop te houden.
Overgang naar de draf. In de draf grote volte. Daarbij hals trekken. Iets rustiger draven, Lieke. Iets rustiger. Een keer opvangen, ietsje rustig houden. Hand veranderen. Hals trek op de rechterhand. Zo ja, elke keer ietsje terugzetten en dan wil je hand meegeven. Zo ja. Die iets, zo ja. En de overgang naar de stap. Zo, geef hem iets teugel mee, Lieke. Maak hem ietsje langer. Genoeg gezien, dankjewel. Dank jullie wel, Marijke en Lieke, voor de presentatie van deze hengsten. En u ziet de eigenaren ook al richting de HKC lopen. Zij krijgen al uitsluitsel of er na 3 voorrijdagen nog een vervolg in zit naar het Centraal Onderzoek. Ik kan u al wel vast de uitslag melden van het eerste paard wat u vanmorgen in de baan zag. Marijn van der Hofstad gaat helaas niet door naar het Centraal Onderzoek. You see that the owners of the stallions immediately after this third presentation day get the results from our HKC, our stallion committee, so they know if the stallion goes through to the central examination or not. I can give you the result of the first group, that's number 8, Marijn van der Hofstad. He did not get an invitation for the central examination. At the end of the day, we will publish all the results at frizo.com, also as soon as possible in English. U ziet in de baan verschijnen de derde groep. Dat is de nummer 9, Orion af Sortemozegaard. Met Jelmer Ketelaar. En Jelmer heeft de oranje band om. En met nummer 46, Jelke H. met Lotte Nefkens.
En nummer 9, Orion, is een 3-jarige sterhengst met als vader Olbran 502. Zijn moeder is Vicky van de Shamrock en zij is een stermerrie van Hessel 480. Orion is gefokt door stoeterie Sortemozegaard in Kutbjerg, in Denemarken dus. En hij is in eigendom van de familie Age Okkema uit Siegerswoude. Orion heeft een verwantschap van 17,8% en hij stamt uit merrielijn 13. En dat is de merrielijn van de familie Karnebeek uit Goor, van de Gonda-fokkerij. Orion is een Star Stallion, sired by Olbran 502. And this dam is a star mare from Hessel 480. Orion is bred in Denmark at stoeterie Sortemozegaard and is owned by the family Age Okkema in Siegerswoude. He has a kinship of 17.8% and he descends from mareline 13. And that's the mareline well known from the family Karnebeek, the Van de Gonda breeding. En met nummer 46 ziet u Jelke H. Een 4-jarige sterhengst van Tjebbe 500 uit een stermerrie van Deutschen 420. Jelke is gefokt door de familie Hettinga uit Plestijken en in eigendom van Marcel Heuker en stoeterij Horsea. Jelke heeft vorig jaar deelgenomen aan het Centraal Onderzoek en hij stroomt dit jaar weer in via de voorrijdagen. Hij heeft een verwantschap van 17,3% en hij komt uit merrielijn 103. With number 46, you see Jelke H. He's a 4-year-old star son of Tjebbe 500, and this dam is a star mare from Deutschen 420. He has a kinship of 17.3%, and he descends from mareline 103. Jelke already started last year in the central examination, and now he tries again through the presentation days to get a place again in the central examination. Nee. Zijn u net galopeerd dat het doorheen is, dat ze er echt iets uitrijdt? Moet je lange zijn van een paar passen naar voren hier. Zo, als hij wat rustiger is, Lotte, dan doen we weer draven. Probeer wat lengte in de hals te houden. Lange zijde zo een paar passen een keer naar voren. Oh ja, probeer iets lengte te krijgen, Jelmer. Gaan we hand veranderen. Lange zijde, een paar passen verruimen. Een aanspringen in de rechtergalop. Zo ja, niet te veel binnen toe. Probeer een beetje lengte te krijgen. Zo ja, ook ietsje meegeven. Je galopeert een paar passen aan je been zo naar voren, dat je iets meer zo sprong krijgt, iets meer rek krijgt.
ja, nog een keer ruim eens naar voren. Ietsje meegeven. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. In stap hand veranderen. Oh ja, probeer hem even een keer zo van je af dat hij een beetje de druk, ja nee, maar dat hij de druk ook even een beetje kwijt kan. Gaan we weer aandraven. Dan gaan we aangalopperen op de linkerhand. Zo ja, probeer de rust te houden en probeer elke keer zo je hand mee dat hij ook in de rust wat meer lengte gaat krijgen. Overgang naar de draf. In de draf, grote volte, daarbij hals trekken. Zo ja, geef maar mee. Beetje aan je been houden. Mag je hand veranderen, hals trekken op de rechterhand. Overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Dank jullie wel. Jelmer van jullie hengsten. En dames en heren, ik heb de uitslag van groep 2. Nummer 5, Onyx van S, heeft geen uitnodiging gekregen voor het Centraal Onderzoek. En nummer 55, Jasper, is door naar het Centraal Onderzoek. So I have the results for group 2. Number 5, Onyx van S, has no invitation for the central examination. Number 55, Jasper, he has an invitation for the central examination. Het wel en niet doorgaan naar het centrale onderzoek hangt ook nog een beetje af van een aantal veterinaire zaken.
Na de presentatie worden de hengsten nog klinisch gekeurd. Eventueel een cornageonderzoek en er zitten nog een aantal andere onderzoeken eventueel in de pijplijn. En dat maken we eind van de dag wel bekend of dat de paarden wellicht nog eerst die onderzoeken moeten afwachten om naar het centraal onderzoek te kunnen doorstromen. U ziet in de ring groep 4 met nummer 6 Minse van der Poel. En Minse wordt gereden door Jacob van der Heijden. En Jacob is te herkennen aan zijn oranje band. Met nummer 10 Nicolaas van de Sandewiek. En Nicolaas wordt gepresenteerd door Henriette Kleefman. En zij heeft de oranje band om. Minse van der Poel is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Marcus 491. En zijn moeder is Vrouwtje van der Poel, een ster-sport A-merrie van Wopke 403. Minse is gefokt door mevrouw Heida uit Koudem en in eigendom van stal Chardon en Jorwert. Minse heeft een verwantschap van 17,6% en hij komt uit stam 12. Een van oudsher sterk fokkende merrielijn, waar ook hengsten als Yildert 299, Marten 377 en Wiert 409 uit voortkomen. With number 6 you see the 3-year-old star stallion Marcus Minse van der Poel, and he's sired by Marcus 491. His dam is a star sportsmare with A predicate and sired by Wopke 403. Minse has a kinship of 17.6% and he's descends from mare line 12, and a strong breeding mare line, who also delivered Stotbook stallions as Yielded 299, Martin 377, and also Wiert 409. Met nummer 10 Nicolaas van de Sandewiek, een 3-jarige sterhengst van Tjalle 454. Zijn moeder is een stermerrie Sinne van de Sandewiek en zij is een dochter van Jasper 366. Nicolaas is gefokt door mevrouw van der Werf Alkema uit Hoorns de Zwaag en in eigendom van de Frans Fokkens en Henriette Kleefman. Nicolaas heeft een verwantschap van 18,4%. En hij komt uit merrielijn 221. Nicolaas is a 3-year-old star stallion sired by Tjalle 454. And his dam is a star mare from Jasper 366. Nicolaas has a kinship of 18.4% and it descends from mare line 221. Mag wel aandraven, Jacob. Als je een klein beetje tempowisselingen rijdt om hem een klein beetje nagevelijker te maken, om wat meer controle te krijgen. Jacob mag die kant een paar passen verruimen.
Gaan we zo hand veranderen. We zo aangalopperen op de rechterhand. Een overgang naar de draf. Overgang naar de stap. In stap hand veranderen. Probeer in stap een beetje zo dat je hand een beetje meeneemt, dat je wat rust krijgt, dat je wat lengte krijgt. Gaan we weer aandraven op de linkerhand. Gewoon aangalopperen op de linkerhand. Een overgang naar de draf. In de draf op de grote volte. Daarbij hals trekken.
Gaan we hand veranderen. Halstrek op de rechterhand. Overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Dank jullie wel, Jacob en Henriette, voor de presentatie. Ik heb voor u ook de uitslag van groep 3. Nummer 9, Orion of Zwarte Mozegaard en nummer 46, Jelke H. krijgen beide een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. I have the results of group 3. Number 9 and number 46, Orion of Zwarte Mozegaard and Jelke H. both got an invitation for the central examination under the condition that they are veterinary okay as well. Dus de jonge hengsten die doorgaan, die gaan door onder voorwaarde dat veterinair ook alles keurig in orde is. Wij vervolgen het programma met de groep 5. En u ziet in de baan komen nummer 15, dat is Otte Z. Hij wordt gereden door Sabine van der Loenhorst. En u kunt ze herkennen doordat Sabine een oranje band om haar arm heeft. En met nummer 31, Macho Utegrachten. En hij wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar met de gele band om zijn arm. Otte Z is een sterhengst van 3 jaar. Zijn vader is Tjebbe 500 en zijn moeder is Kroonsport preferente Anna Maaike Z. Een dochter van Deutschen 420. Otte Z is gefokt door Age van der Zee uit Oudwoude en in eigendom van Jos van den Broek uit Horsen. Otte heeft een verwantschapspercentage van 17,6%. Hij komt uit merrielijn 214. En de lijn is een sterk fokkende merrielijn waarbij de familie Van der Zee 3 generaties fokdagkampioenen al uit deze merrielijn heeft kunnen fokken. With number 15, Otte Z, he's a star stallion, 3 years old, sired by Tjebbe 500, and his dam is Anna Maaike Z, Crown Sport Preferent, daughter of Deutschen 420. Otte has a kinship of 17.6% and he descends from Merline 215. He is bred by Age van der Zee and he already reached 3 champions on the breeding days from this Merline. Qua hand veranderen, Jelmer. We beginnen op de linkerhand met de arm. Mag we aandraven? Probeer hem iets op lengte te houden, Sabine. Met nummer 31, Macho Utegrachten, een sterhengst van 3 jaar oud. Een zoon van Mathies 504 uit Jaren Utegrachten, een stermerrie van Albin 469. Macho heeft een verwantschap van 18,9% en hij komt uit merrielijn 2.
Hij is gefokt door Michel Schothorst en het eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra uit Groningen. Macho, zijn moeder, is voorlopige kroonmerrie en ze komt uit de bekende en goed fokkende Sineda-lijn. Een lijn waarbij voor moeder Yara 5 preferente merries zitten. Naar voren. With number 31, Macho uit de Grachten, is a star stallion of 3 years old, sired by Matisse 504, and this dam is a provisionally crown mare from Albin 469. Macho has a kinship of 18.9%, and he descends from mare line 2, and that's the quite famous Sineda mare line. Before Mother Yara, there are also 5 preferent mares in 5 generations. Zo hand veranderen. Probeer hem ietsje op lengte te houden af en toe, Sabine. Zo, ja. Lange zijde, een paar passen verruimen. We aangalopeerd op de rechterhand. Lange zijde, een paar passen naar voren. Overgang naar de draf. En een overgang naar de stap. Probeer je allemaal ietsje zo maar in je hand af kunt krijgen, dat je iets meer ruimte krijgt in de stap. Een beetje je hand mee wil nemen. Gaan we weer aandraven. We aangalopperen op de linkerhand.
Lange zijde, een paar passen naar voren. Overgang naar de draf. Grote volte, daarbij halstrek op de linkerhand. Hand veranderen. Halstrek op de rechterhand. Probeer Jelmer dat hij de hals er iets meer in wil leggen. Zo ja, dat komt, goed. Ja, maar gaan stappen. Genoeg gezien, dankjewel. Snel afgeleid, hè? Ja. Ja, dat is direct een beetje zo. Als ze een beetje daar wil blijven, dan is het mooi. Ik heb voor u ook de uitslag van groep 4. Nummer 6 en nummer 10 zijn niet door naar het Centraal Onderzoek. The results from group number 4. Both stallions number 6 and number 10 did not get an invitation for the central examination. En u ziet de beide paardenhengsten binnenkomen van groep 6. En dat is met nummer 50 King van het Zuidereind. Gereden door Jacob van der Heijden met de oranje band. En met nummer 1 Mattie P. van Dulven. En hij wordt gepresenteerd door Marijke Boelen. En zij is te herkennen aan de gele band om haar arm. Nummer 50, King van het Zuidereind, is een sterhengst van 4 jaar, een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Jitske Uteriden, een stermerrie van Ulrik 383. De fokker-eigenaar van King is L. Vermeer uit Baarn. Hij heeft een verwantschapspercentage van 16,3% en hij komt uit Merrylijn 2. King heeft ook vorig jaar meegedaan aan het Centraal Onderzoek. Maar toen werd besloten dat hij het nog een keer mocht proberen en zo is hij via de voorrijdagen weer ingestroomd. You see number 50, King van het Zuidereind. He's a star stallion, 4 years old and he's sired by Omer 493. And his dam is a star mare from Ulrik 383. King has a kinship of 16.3%. And he descends from Mareline 2. Last year he also was in the central examination and now he starts again through the presentation days.
En met zijn nummer 1, Mattie P. van Dulven, een 3-jarige sterhengst van Pier 448. En zijn moeder is model preferent prestatie AAA Merrie van Jasper 366. Mattie is gefokt door mevrouw Gabrielle van Tilburg en is een eigendom van stoeterij Galpen in Berkel en Roderijs. Mattie heeft een verwantschap van 17,9% en hij komt uit Merrielijn 10. Een merrielijn, een uitmuntende merrielijn mag wel gezegd worden, want zijn moeder Imke fokte inmiddels 3 kroondochters, waarvan 2 met een AAA-predicaat en een modeldochter en een ster-sportdochter. Ook Ulbe 507 komt uit deze merrielijn. You see number 1, Mattie P. van Dulven. He's a star stallion of 3 years old. He's sired by Pier 448. And his dam is Imke van Panhuis, a model preferent prestatie AAA mare from Jasper 366. Mattie has a kinship of 17.9% and he descends from mareline 10. That's a unique mareline with a lot of breeding power. Mattie has half-sisters, 3 half-sisters who are crowned, 1 model half-sister and a star sport sister. And also Stadboek stallion Ulbe 506 descends from this mareline. Lange zijde, passen verruimen. Hand veranderen. Lange zijde, een paar passen naar voren. We aangalopeerd op de rechterhand. Lange zijde, een paar passen naar voren. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. Die staphand veranderen. Iets meer lengte, zo ja. Zo, braaf. Gaan we weer aandraven.
Lange zijde, een paar passen naar voren. En weer opvangen. Overgang naar de draf. Grote volte. Daarbij halstrekken. Zo ja, daar een beetje lengte mee. Ja, zo ja. Goed zo. Hand veranderen. Halstrek op de rechterhand. En de overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Dank jullie wel, Jacob en Marijke, voor de presentatie van deze twee hengsten. Ik geef u ook even de uitslag van groep 5. Nummer 15, Otte Z, krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 31, Macho Utegrachten, is niet door. And the results of group 5, number 15, Otte Z has an invitation for the central examination. Number 31, Macho Utegrachten, does not have an invitation. En u ziet de hengsten binnenkomen van groep 7. Nummer 30, Nero van de Vosjes. Voorgesteld door Merle Veurink met de oranje band. En nummer 23, Mart Simon H. met Jelmer Ketelaar in het zadel. En hij is te herkennen aan de gele band.
Met nummer 30 Nero van de Vosjes. Een 3-jarige sterhengst van Oelbran 502. En zijn moeder is Ster Mary Connie van de Vosjes, een dochter van Fabe 348. Nero is gefokt en in eigendom van de familie Vos uit Poederooien. Hij heeft een verwantschapspercentage van 16,7 en hij komt uit lijn 50. En met 16,7 is Nero ook een hengst met een laag verwantschap. With number 30 you see Nero van de Vosjes, a star stallion from Oelbran 502. He's 3 years old and his dam is a star mare from Fabe 348. Nero has a kinship of 16.7%, and that's definitely a low kinship stallion, and he descends from mare line 50. Met nummer 23, Mart Simon H. Een 3-jarige sterzoon van Ime 507 en zijn moeder is Ster Mary Berber H. van Hessel 480. Mart Simon heeft een verwantschap van 18,2% en hij komt uit lijn 50. Hij is gefokt en in eigendom van S. Hoekstra uit Meppel. With number 23 you see Mart Simon H. He's a 3-year-old star stallion sired by Ime 507. Mart Simon's dam is a star mare, Berber H, and she's a daughter from Hessel 480. Mart Simon is bred and owned by S. Hoekstra in Meppel. His kinship is 18.2% and he descends from mare line 50. Het lukt je helemaal, maar gaan we iets meer lengte in de hals proberen. Maar. Zo aangalopeerd op de rechterhand. Oh, rustig. Neem de tijd, hè. Zoek een wending op en druk hem in de wending eraan. Zo, ja, braaf. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. In de stap hand veranderen. Oh ja, geef maar iets mee. Iets meer lengte in de stap. Geef maar mee. Braaf, geef maar mee. Zo ja.
Mag je ze oppakken, gaan we aandraven. Ja, aangalopeerde, goed zo. Lange zijde, een paar passen naar voren en we het opvangen. Goed zo, kom maar. Kom maar. Een overgang naar de draf. In de draf, grote volte, daarbij hals trekken. Zo ja, iets langer maken nog, iets meer lengte, kom maar. Hand veranderen. Moeten we een hals trekken op de rechterhand. Heb je nog wat diesel? Ja, mag je ook gaan stappen? Genoeg gezien, dankjewel. Dank jullie wel, Merle en Jelmer, voor de presentatie van deze hengsten van groep 7. Ik geef u de uitslag van groep 6. Nummers 50 en nummer 1 zijn beide niet door naar het Centraal Onderzoek. The results of group number 6, number 50 and number 1 are both did not get an invitation for the central examination. Na deze groep 7 gaan we even een kwartiertje pauzeren, dames en heren. We zijn over een kwartiertje weer terug. Even een bakje koffie. Ladies and gentlemen, we're going to have a short break of 15 minutes for a cup of coffee. And we'll be back with you at 11:15.
Goedemorgen. Dan zijn we weer naar een kleine koffiebreak. Good morning. This is after the small break, the continuing of our program. U krijgt van mij eerst nog de uitslag van groep 7. Groep 7, hengst nummer 30 en hengst nummer 23, Nero van der Vosjes en Mart Simon H. zijn beide door naar het Centraal Onderzoek. Number 30 and 23, both stallions have an invitation for the Central Examination. En we gaan door met groep 8. Met nummer 13 ziet u Oege van de Arebohoeve. Oege wordt voorgesteld door Jelmer Ketelaar. En met nummer 21 Nanne van Tilster. Met Jacob van der Heijden in het zadel. Oege van de Arebohoeve is een sterhengst van 3 jaar. Zijn vader is Ime 507. En zijn moeder is Bertha van de Rolleman, een stermerrie van Beert 411. Oege is gefokt door Reind Arends uit Bijlen en in eigendom van de familie Hagen-Okkema uit Siegerswoude. Oege heeft een verwantschapspercentage van 18,5 en hij komt uit merrielijn 43. Het is een merrielijn waar ook Sjoerd 239, Dago 247 en Naan 264 preferent uit voortkomen. With number 13 you see Oege van de Arebohoeve. Oege is a star stallion, 3 years old, and he's sired by Ime 507. His dam is a star mare Bertha van de Rolleman, and she is sired by Beert 411. Oege has a kinship of 18.5% and he descends from mareline 43. It's a mareline where also stodbook stallions like Sjoerd 239, Dago 247 and Naan 264 come from. Met nummer 21, Nanne van Tilster, een 3-jarige sterhengst van Tjebbe 500. En zijn moeder is Wijkje van de Olde Mettemote, een stermerrie van Hessel 480. Nanne is gefokt en in eigendom van G. van den Berg uit Ane. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en hij komt uit lijn 38. En dan weten de fokkers, dat is de Wijkje-lijn. With number 21, you see Nanne van Tilster. He's a 3-year-old star stallion, sired by Tjebbe 500. His dam is Wijkje van de Olde Mettemote as he's a star mare from Hessel 480. Nanne has a kinship of 18.2% and descends from mare line 38, better known as the Wijkje breeding line. Gaan we aangalopperen op de rechterhand. Overgang naar de draf. Daarna stappen in staphand veranderen.
Weer aandraven. Dan gaan we aangalopperen, Jelmer. Jacob mag zo wat draven. Overgang naar de draf. Oké, ja. Grote volte. Daarbij halstrekken. En een overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Dank jullie wel, Jelmer en Jacob, voor de presentatie van deze hengsten. Meteen na de presentatie krijgen de eigenaren tekst en uitleg over het wel of niet doorzijn van hun hengst naar het Centraal Onderzoek. Wij hebben inmiddels 6 jonge hengsten op het lijstje staan om door te gaan. Onder de voorwaarde dat hun veterinaire zaken ook allemaal in orde zijn. U ziet binnenkomen de 2 hengsten van groep nummer 9. Met nummer 26 Maurits VDM met in het zadel Sabine van der Loenhorst. En nummer 34 Nout T. van Sessing met Marijke Boele. En Marijke is te herkennen aan de gele band om haar arm. En met nummer 26 Maurits VDM, een 3-jarige sterzoon van Jouwe 485. De moeder van Maurits is Gelbrich Weeltje W, een stamboekmerrie van Deutschen 420. Maurits is gefokt door Sjoerd van der Meulen uit Siegerswoude en in eigendom van Tieme Visser en Tom Volmer. Het verwantschap van Maurits is 17,9% en hij komt uit merrielijn 43. Een lijn die ook doorvoert naar Heerke 254.
With number 26, you see Maurits VDM, a 3-year-old star stallion, sired by Jouwe 485. His dam is Gelbrich Wiltje W. She's a Stadboek mare from Deutschen 420. Maurits has a kinship of 17.9%. And he descends from mareline 43. And if you search further in his pedigree, you will see that he is, that's also Heerke 254 Preferent is in this line. Met nummer 34, Nout T. van Sessing. Een 3-jarige sterhengst van Tiede 501. En zijn moeder is Vrouwtje T. van Sessing. De model AA-merrie van Bartele 472. Nout heeft een verwantschap van 18,5%. Hij komt uit lijn 50 en hij is gefokt en in eigendom van de familie Tank uit Vragender. With number 34, Nout T. van Sessing, 3-year-old star stallion, sired by Tiede 501. His dam is a model mare with AA predicate, Vrouwtje T. van Sessing, and she's a daughter of Bartele 472. Nout has a kinship of 18.5%, and he descends from mare line 50. Goed, lange zijdes, een paar passen naar voren. Oh. Probeer even te ontspannen, Sabine. Iets meer lucht krijgt, iets meer lengte houdt. Zo ja. Iets lengte houden. Alweer hand veranderen. Iets ontspannen, ietsje lengte houden. Zo ja. Mooi. Aangalopeerd op de rechterhand. Lange zijde, een paar passen naar voren. Overgang naar de draf. Oh, ontspan, ontspan, ontspan.
De overgang naar de stap. In de stap hand veranderen. Gaan we oppakken en aandraven. Zo aangalopperen op de linkerhand. Overgang naar de draf. In de draf, grote volte, daarbij hals trekken. Hand veranderen, halstrek op de rechterhand. Iets zachter daar. En de overgang naar de stap. We hebben genoeg gezien, dank u wel. Dank jullie wel, Sabine en Marijke, voor de presentatie van deze twee hengsten. En ik heb voor u de uitslag van groep 8. Nummer 21, Nanne van Tilster, is niet door. En nummer 13, Oege van de Areberhoeve. Die mag zich nog laten zien op een voor hem derde voorrijdag. En dat is een voor ons vierde voorrijdag en die gaat plaatsvinden op dinsdagmorgen 5 september, net voor de start van het Centraal Onderzoek. Dus Oege krijgt nog op 5 september een kans om zich op een derde voorrijdag voor hem te laten zien. The results of Group 8, number 21 did not get an invitation for the central examination. And number 13 has to go through another presentation day, which will be held on Tuesday morning, September the 5th, just before the central examination starts.
En we gaan door met groep 10. En u ziet de hengsten binnenkomen met nummer 4, Maarten van de Broeklanden. En hij wordt gepresenteerd door Jacob van der Heijden met de oranje band om de arm. En nummer 54, Detmer van de Grijtpleets met Jelmer Ketelaar. Maarten van de Broeklanden is een sterhengst van 3 jaar. Een zoon van Tiede 501 uit Margje van de Broeklanden. Stermerrie van Uldrik 457. Maarten is gefokt door Haboeven uit Oldebroek. En in gezamenlijk eigendom van Haboeven en Tom Volmer. Maarten heeft een verwantschap van 18,1% en hij komt uit Merrylijn 49. En dat is de fokkerij van Oosterlo uit Terband. Ook stamboek Henk Karst 362 komt uit deze Merrylijn. Here you see with the number 4, Maarten van de Broeklanden. He's a star stallion of 3 years old. Sired by Tiede 501 and his dam is a star mare from Uldrik 457. Maarten has a kinship of 18.1%. And he descends from Mareline 49. And that's the same Mareline where also Stadboek Stallion Karst 362 came from. Met nummer 54, Detmer van de Grijtpleets. Detmer is een sterhengst van 6 jaar. Hij is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is Renske Richtje-Vee. Sterpreferent prestatiedochter van Olof 315. Detmer is gefokt bij de familie Bauma in Nes en in eigendom van de familie Ager-Okkema uit Siegerswoude. Detmer heeft een verwantschap van 17,8% en hij komt uit Merrylijn 30. Hij heeft in 2021 ook al meegelopen in het Centraal Onderzoek. En ook zijn volle broer Lutze heeft deze kans gehad. Detmer die won het afgelopen jaar met de Ager-Okkema de competitie voor de Chase. Number 54 is Detmer van de Grijtpleets. He's a star stallion from 6 years old and he's sired by Nane 492. His dam is a star preferent prestatiemare from Olof 315. Detmer has a kinship of 17.8% and he descends from Mareline 30. He was in the central examination in 2021 and also his full brother Lutzen. Last year he won the competition for the Chase. Lange zijde wat verruimen. Ga je stappen. Gaan we hand veranderen.
Aangalopeerd op de rechterhand. Oh, Jacob mag wel stappen. Jelme overgang naar de draf. Hand veranderen. Pak het weer op, ga aandraven. Lange zijde wat verruimen. Ja, ook. Aangalopperen. De linkerhand. Doe maar draven te volte, Jacob. Genoeg gezien, dankjewel. Met dank aan de twee J's, Jacob en Jelme, voor het presenteren van de hengsten. In deze groep 10. Ik heb voor u de uitslag van groep 9. Nummer 26, Maurits VDM, gaat niet door naar het Centraal Onderzoek.
En nummer 34, Nout T. van Sessing, gaat wel door. The results of Group 9, number 26 did not get an invitation for the central examination. And number 34 did, Nout T. van Sessing did get an invitation for the central examination. We continue the program with group number 11. There has been a change of numbers in there. We start with number 11 and then number 20. We gaan zo dadelijk door met de groep 11 en daar is een verwisseling van nummers. Nummer 11 komt in de baan en nummer 20. En nummer 19 schuift op naar de volgende groep. Vooral ook om de ruiter even meer tijd te geven om zijn paard op te zadelen. In groep nummer 11. Nummer 11, Niek van Buma. En Niek wordt gereden door Ludo van der Weijden. En Ludo heeft een gele band om. En nummer 20, dat is Mason Jede. En hij wordt gereden door Kenna Bakker. En nummer 11, Niek van Buma, is een sterhengst van 3 jaar. Een zoon van Mathies 504 en zijn moeder is Wieteke Maria H. Een stermerrie van Onne 376. Niek is gefokt en in eigendom van mevrouw Ali Buma uit Oosterzee. Hij heeft een verwantschap van 18,7% en hij komt uit merrielijn 94. En dat is dezelfde merrielijn waar ook stamboekhengst Abel 344 uit voortkomt. With number 11, Niek van Buma, a 3-year-old star stallion, sired by Mathies 504. And his dam is Wieteke Maria H., a star mare from Onne 376. Niek has a kinship of 18.7% and he descends from mare line 94. And that's the same mare line which bought also studbook stallion Abel 344. En met nummer 20, Mason Jede. Een 3-jarige sterhengst van Oelbran 502. En de moeder van Mason is Juwiel H. van Lutke-Pijnjem. Model, sport, AA, een dochter van Challe 454. Mason heeft een verwantschap van 18,1% en hij komt uit merrielijn 50. Hij is gefokt en in eigendom van stal Jede in Vledder. Mason, zijn moeder, Juwiel, is een merrie met een enorme fokkracht. Ze is ook de moeder van Kristal Jede, Kroonsport en AA-merrie. En afgelopen jaar op de centrale keuring werd Juwiel kampioen fokmerries voor de Chase. Ze komt uit lijn 50 en Mason dus ook. En dat is de lijn waar ook stamboekhengst Beert 411 uit voortkomt. With number 20 you see Mason Jede. He's a 3-year-old star stallion, sired by Oelbran 502. And his dam is Juwiel H. van Lutke-Pijnjem, model sport AA mare from Challe 454. Mason has a kinship of 18.1% and his dam line is line 50. His dam, Juwiel, is also the mother of a good sport mare, Kristal Jede, Crown Sport AA mare, and Juwiel became champion brood mares for the Chase last year at the Central Mare Inspection.
Gaan we zo hand veranderen. Een overgang naar de galop op de rechterhand. We hebben een overgang naar de draf. Een overgang naar de stap. In de stap hand veranderen. Pakken we ze op en gaan we weer aandraven. Gaan we zo aangalopperen op de linkerhand. Overgang naar de draf. In de draf grote volte. Daarbij hals trekken, wat meer lengte in de hals.
En de overgang naar de stap. En hebben we genoeg gezien. Dank jullie wel. Met dank aan Kenna en Ludo voor de presentatie van deze hengsten nummer 11 en nummer 20. En ik heb voor u de uitslag van groep 10. Hengst nummer 4, Maarten van der Broeklanden, krijgt geen uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Hengst nummer 54, Detmer van de Great Plates, is door. Dus die mag naar het Centraal Onderzoek. The results of group number 10. Number 4 did not get an invitation for the central examination, and number 54 did get an invitation for the central examination. En u zit in de banen alweer inmiddels groep 12 met nummer 19 Nike E. En die wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En nummer 24 is Melle van Nij Amerika. En hij wordt gereden door Jacob van der Heijden. En Jacob heeft een gele band om zijn arm. En Jelmer de oranje. Nike E is een sterhengst van 3 jaar oud. En zijn vader is Olbrand 502. Zijn moeder is Tabina Ster AA, dochter van Tjalle 454. Nike E is gefokt en in eigendom van de familie Elgersma uit Westerholt. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,7 en hij komt uit merrielijn 1. En dat is dezelfde merrielijn waar ook de vorig jaar goedgekeurde Hielke 530 uit voortkomt. With number 19, Nike A. He is a 3-year-old star stallion, sired by Ulbran 502. And his dam is a star AA mare from Tjalle 454. Nike A has a kinship of 17.7%. And he descends from mare line 1. And that's the same mare line where also a stallion like Hielke 530 comes from. En nummer 24 is Melle van Nij Amerika. Een 3-jarige sterzoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Xenia S. Een stersportmerrie van Hinne 427. Melle is gefokt door H.J. Bos uit Nijmeerdum. En hij heeft een verwantschap van 17,9%.
Hij komt uit merrielijn 102 en ook een hengst, KFPS stamboekhengst als Bastiaan 510 komt uit deze sterk fokkende moederlijn. With number 24 you see Melle van Nij Amerika. He's a 3-year-old star stallion sired by Tiemen 503. His dam is a star sportsmare from Hinne 427. Melle has a kinship of 17.9% and it descends from mare line 102, and that's the same mare line but also Stadboek stallion in Australia, Bastiaan 510 comes from. Gaan we weer hand veranderen. Lange zijde een paar passen verruimen. Aangalopeerd op de rechterhand. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. Instap, hand veranderen. Pakken ze erop, gaan we aandraven. Aangalopeerd op de linkerhand.
Lange zijde een paar passen verruimen. Overgang naar de draf. Draf, grote volte. Grote volte halstrekken. Oké, dankjewel. Met dank aan Jacob en Jelme voor het voorstellen van deze twee jonge hengsten. Ik geef u de uitslag van groep nummer 11. Bij groep nummer 11 heeft hengst nummer 11 geen uitnodiging gekregen voor het Centraal Onderzoek. En hengst nummer 20, Mason Jede, heeft een uitnodiging gekregen voor het Centraal Onderzoek. The results of group number 11. Stallion number 11 did not get an invitation for the central examination, and the number 20, Mason Jede, did get an invitation. So he's expected on September the 5th in Exlo for the central examination. We zijn alweer aanbeland bij groep 13.
Wij wachten in de baan even op groep 13. Maar zoals u op de startlijst kunt zien, lopen we een tikje voor op het programma. Dus we geven de jonge hengsten even de tijd om rustig in te rijden in de baan hiernaast. We are waiting for group 13, but we are a little bit ahead of schedule. So we give them some time before they enter here. En het is ook even de gelegenheid voor mij om u te vertellen wat de voortgang in het proces zal zijn. De jonge hengsten die aangewezen worden voor het centrale onderzoek, een aantal moet nog wat veterinaire testen ondergaan. En dat gebeurt gedeeltelijk hier en wellicht dat ook nog gedeeltelijk later moet gebeuren. En dan kunnen ze op 5 september aangeleverd worden in Exlo voor hun test. En u ziet het in de baan met nummer 14, Martin M. En Martin wordt voorgesteld door Dominique Veenstra. Met de oranje band om de arm en nummer 14 op het zadel. En daar is de nummer 2 uit deze groep, nummer 51, Hendrik van der Ridderdiek met Jelmer Ketela. En Jelmer heeft de gele band. Met nummer 14, Martin M. Martin is een 3-jarige sterhengst van Alwin 469 en zijn moeder is Imke van de Lindeboom, een stermerrie van Maurits 437. Martin is gefokt door H.E. Melenboer uit Den Ham en in eigendom van H. Scholten in Wezep. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,6% en hij komt uit merrielijn 74. En dat is een merrielijn waar ook KFPS stamboekhengst Jerke 434 uit voortkomt. En niet te vergeten zijn moeder oud-CK-kampioene Reina van de Willewijk, model, dochter van Tjerk 328. With number 14, you see Martin M. He's a star stallion, sired by Alwin 469, and his dam is a star mare from Maurits 437. Martin has a kinship of 18.6%, and it descends from mare line 74. And it's the same mare line where also Jerke 434 Stadboek stallion comes from. And Jerke's mother is an old champion from the Central Mare Inspection, Reina van de Willewijk, model mare from Jerk 328. Met nummer 51 Hendrik van der Ridderdiek, een ster triple A-hengst die inmiddels 5 jaar oud is. En Hendrik is een zoon van Alwin 469 uit Lisa van Penjum, een stamboekmerrie van Gjalt 426. En de fokker-eigenaar van Hendrik is de familie Duiven uit Hartwerd. Hendrik heeft een verwantschap van 18% en hij komt uit merrielijn 50. Vorig jaar heeft hij meegedaan aan het centraal onderzoek. En dit jaar doet hij via de voorrijdagen, probeert hij weer een gooi te doen om mee te doen in Exlo straks. With number 51, Hendrik van der Ridderdiek. He's a star AAA stallion, born in 2018, so he's 5 years old. Sired by Alwin 469 and his dam is Lisa van Penjum, studbook mare from Gjalt 426.
Hendrik has a kinship of 18% and he descends from mare line 50. Overgang naar de draf. Daarna stappen. In de staphand veranderen. Weer aandraven. Gaan we zo aangalopeerd op de linkerhand. Overgang naar de draf. In de draf, grote volte. Daarbij halstrekken. Goed zo, hand veranderen. Overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Met dank aan Jelmer en Dominique voor de presentatie van hun hengsten. Ik kan nu alvast de uitslag geven van groep 12. Hengst met nummer 19, Nike E, heeft een uitnodiging gekregen voor het Centraal Onderzoek. En de hengst met nummer 24, Melle van Nij Amerika,
gaat niet door naar het Centraal Onderzoek. And the results of group number 12, stallion number 19, Nike A, got an invitation for the central examination. And number 24 did not get an invitation for the central examination. En u ziet binnenkomen het tweetal hengsten uit groep 14. En dat zijn de nummers 2, Niekle van het Lansing. En de nummer 32, Melle van de Brink, gereden door Jacob van der Heijden. En de nummer 2 wordt gereden door Franka Loos en u herkent haar met een oranje band om de arm. En de nummer 2 is Niekle van Lansing. Hij is een sterhengst van 3 jaar oud. Zijn vader is IJzer 489. Zijn moeder is Wiep van het Lansing. Model Sport Preferent Prestatie AAA. En zij is een dochter van Beert 411. Niekle is gefokt en in eigendom van Rieders en Carla Lohman uit Zwichelte. Niekle heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en hij komt uit Merrylijn 8. Nikle heeft, u hoort het al, aan de hele reeks predicaten van zijn moeder, komt uit een sterk fokkende familie. Wiep werd ooit al eens genomineerd als paard van het jaar. En een halfzus van Nikle, dat is Biep, en die werd afgelopen jaar kroon. You see with number 2, Nikle van Lansing. He's a 3-year-old star stallion, sired by IJzer 489. And his dam is Wiep van het Lansing. And she is a model sport preference prestatie AAA mare from Beert 411. Nikle has a kinship of 18.3% and he descends from Mareline 8. His dam was nominated for Horse of the Year and it's a really strong breeding family. Met nummer 32, Melle van der Brink, een 3-jarige sterhengst van Tiede 501. Zijn moeder is Sjoukje van der Brink. Zij is een stermerrie van Sipke 450. En Melle is gefokt en in eigendom van de maatschap Notenboomscholte uit Vegeninsoord. Melle heeft een verwantschap van 17,8% en hij komt uit Merrylijn 138. With number 32 you see Melle van der Brink. He's a 3-year-old star stallion, sired by Tiede 501. His dam is Sjoukje van der Brink. She's a star mare from Sipke 450. And he has a kinship of 17.8%. Melle descends from Mareline 138.
zijde, een paar passen verruimen. Aangalopperen op de rechterhand. Een overgang naar de draf. Oeh, braaf. Stappen Jacob, hand veranderen. Pak het weer op, gaan we aandraven. Aangalopperen op de linkerhand. Een overgang naar de draf. In de draf grote volte. Daarbij hals trekken. Hand veranderen, halstrek op de rechterhand. Mag wel gaan stappen. Genoeg gezien, dankjewel. Bedankt Franka en Jacob voor het presenteren van deze hengsten. Ik heb voor u de uitslag van groep 13,
De nummers 14 en 51 zijn beide niet door naar het Centraal Onderzoek. The results of group number 13, the stallions number 14 and 51 both did not get an invitation for the central examination. En de 10 paarden die deze morgen al wel een aanwijzing hebben gekregen, hebben nog te voldoen aan klinische eisen en keuringen. En daarom zullen we vanavond aan het eind van de dag bekendmaken via friso.com welke hengsten er definitief door zijn. So, ladies and gentlemen, we have about 10 young stallions who got an invitation for the central examination. But they do have to take some veterinary tests. So, at the end of the day, at friso.com will announce which stallions go to the central examination. With this group 14, we have a small break of half an hour lunch break. So we hope to see you back at about 12:30 or 12:45. We hebben een kleine lunchpauze, dames en heren. Dat betekent een half uur uit de lucht. We lopen ook iets voor op het programma, dus we kijken even of we dat kunnen inhalen. En anders half uur of 3 kwartier zien wij u weer terug. Eet smakelijk en graag tot straks.
Goedemiddag, dames en heren. Goedemiddag, heel hartelijk welkom op ons middagprogramma van de derde voorrijdag hier in Harig. En inmiddels ziet u al de 2 jonge hengsten uit groep 15 in de baan rijden met nummer 37 Liekle van Sineda met Jelmer Ketelaar en met nummer 52 Gruttepier met Jacob van der Heijden. En Jacob is te herkennen aan zijn gele band om zijn arm. Very welcome, ladies and gentlemen, for our program, second part of the program today, the third presentation day. You see here the 2 young stallions from group 15. Number 37 is Liekle van Sineda and number 52 is Gruttepier. Liekle van Sineda is 4 jaar oude sterhengst, zoon van Omer 493. En zijn moeder is Mirta van Sineda, model preferent prestatie AAA, een dochter van Beert 411. En Liekle die zal zijn presentatie afbreken. En wij vervolgen in groep 15 met nummer 52. En nummer 52 is Gruttepier. Gruttepier is een 5-jarige sterhengst van Marcus 491. En zijn moeder is Mare van de Dam-Singel, een stermerrie van Wiemer 461. Gruttepier is gefokt door A.J. van Dam uit Tietskerk en in eigendom van A.J. van Dam en Hendrik Eppinga. Gruttepier heeft een verwantschap van 18,1% en hij is afkomstig uit Merriestam 15. Hij werd in 2021 al aangewezen voor de voorrijdagen en nu hoopt hij natuurlijk ook op een aanwijzing naar het Centraal Onderzoek. With number 52 you see Gruttepier. He's a 5-year-old star stallion, sired by Marcus 491 and his dam is Mare van de Dam-Singel, a star mare from Wiemer 461. Gruttepier has a kinship of 18.1% and he descends from mare line 15. The stallion already was in the presentation days in 2021 and now of course he's hoping for also an invitation for the central examination. And you saw number 37 leave. He will probably continue later. Even hand veranderen, beginnen we op de linkerhand.
Verlicht rijden, Jacob. Lange zijdes een paar passen verruimen. Zo hand veranderen. Aangalopeer op de rechterhand. Overgang naar de draf. Daarna stappen, hand veranderen. Niet zo dicht bij de livestream. Bij de livestream moet je gas erop op. Oh, Jelmer. Jelmer. Jelmer, dan stap je er maar uit. Jammer. Jacob zo aangalopeerd op de linkerhand.
Grote volte, daarbij hals trekken. Mag je gaan stappen, hebben we genoeg gezien, dankjewel. Dankjewel Jacob voor je presentatie. Ik heb voor u de uitslag van groep 14, nummers 2 en nummer 32. Dat zijn de jonge hengsten die we voor de pauze zagen. Nummer 2, Niekle van het Lansing, krijgt nog een kans op een derde voorrijdag. Voor hem de derde in ieder geval, voor ons de vierde. Die zal plaatsvinden op maandag 5 september, nog voor het instromen in het Centraal Onderzoek. Nummer 32, Melle van der Brink, heeft een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek in de pocket. The results of group number 14, number 2, Niekle van Lansing, get an invitation for the third presentation day. For him, the third presentation day. For us, it's the fourth, and it will be done at Tuesday, the September 5th, just before the central examination starts. Number 32, Melle van der Brink, he got an invitation for the central examination. En hier zien we groep 16, nummer 7, Nimme Okke, via Nago VH met Corina van den Bunt. En nummer 12, Mans van der Gonda van Shannon van Manen. En Shannon is te herkennen aan de gele band om haar arm. Nimme Okke Vianago VH is een sterhengst van 3 jaar oud. En zijn vader is Mathies 504. Zijn moeder is Oke Vianago VH, een stermerrie van Jorn 430. Nimme Okke is gefokt door AJTH van Hal uit Gendringen en in gemeenschappelijk eigendom van de gebroeders van Manen en Arno Thomassen in Ede. Nimme Okke heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en hij komt uit merrielijn nummer 10. Hij komt uit de lijn waar ook preferente hengst Alwin 469 uit voortkomt. With number 7 you see Nimme Okke Vianago VH. He's a star stallion from 3 years old and he's sired by Mathies 504. His dam is a star mare from Jorn 430 and he has a kinship of 18.3%. Nimme Okke descends from mare line 10 and that's the same line as also the preferent stallion Alwin 469 comes from. Met nummer 12, Mans van der Gonda, een 3-jarige sterhengst van Teun 505. Mans, zijn moeder is Femke van der Gonda, sterpreferente merrie van Norbert 444. Mans is gefokt door Marleen Slagers-Karnebeek uit Goor en in eigendom van Willem Lokhorst in Ederveen.
Mans heeft een verwantschapspercentage van 18,7%. Hij komt uit stam 13 en dat is de overbekende Van de Gonda-lijn van de familie Karnebeek. With number 12 you see Mans van de Gonda. He's a star stallion, 3 years old and sired by Teun 505. Mans, his dam is Femke van de Gonda and she's a star preferent mare by Norbert 444. Mans has a kinship of 18.7% and he descends from mare line 13. And that's a famous mare line van de Gonda van de Karnebeek family. Aangalopeerd op de rechterhand. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. Instap hand veranderen. Pakken ze erop, dan gaan we aandraven. Gaan we aangalopperen op de linkerhand. Overgang naar de draf. In de draf, grote volte. Daarbij hals trekken. Veranderen, goed zo. Hij lag voor op schema. Overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel.
Bedankt dames voor het voorstellen van deze jonge hengsten van groep 16. Ik heb voor u een uitslag van groep 15, nummer 52. Gruttepier krijgt een uitnodiging voor het centraal onderzoek. The results of group 15, number 52. Gruttepier gets an invitation for the central examination. En over de uitslag van nummer 37, daar blijft het nog even stil. Ongetwijfeld dat we daar iets over kunnen zeggen aan het eind van de dag. Als wij op Friesland.com een totale lijst publiceren van hengsten die door zijn. En hengsten die niet door zijn. En ook hengsten waar nog een aantal vragen of extra zaken bij komen. Dus aan het eind van de dag op Friesland.com kunt u de complete uitslag met tekst en uitleg lezen. En we maken de baan vrij voor groep 17. En groep 17, dat is nummer 36, Matsen van de Butemare. En hij wordt voorgesteld door Leonie Evink. En nummer 45, Jelger van Merenstaten. En in het zadel van Jelger zit Jelmer Ketelaar. Matsen van de Butemare is een sterhengst, een 3-jarige sterhengst van Teun 505. En zijn moeder is Nanke van de Butemare, een stermerrie van Ulbert 390, gefokt door Sjoerd Veenstra uit Ureterp en in eigendom van de Germ IJzerbouma in Oldenborn. Matsen heeft een verwantschap van 16,9% en hij komt uit merrielijn 11. En het is dezelfde merrielijn waar ook Mees 497 uitkomt. With number 36, you see Martin van de Butemare. He's a 3-year-old star stallion, son of Teun 505. And his dam is Nanke van de Butemare, a star mare from Ulbert 390. Matsen has a kinship of 16.9%. And it means he is low in kinship. And he descends from mare line 11. And it's the same mare line as Mees 497. Jelger van Merenstaten is een sterhengst uit 2019, 4 jaar dus. Zoon van Lodewijk 431 en zijn moeder is Nienke van Merenstaten, een stamboekmerrie van Fabe 348. Jelger is gefokt en in eigendom bij Jan Vriend uit Zuidermeer. Hij heeft een verwantschap van 16,8% en hij komt uit merrielijn 50, uit dezelfde lijn waar ook de
preferente hengst Anton 343 uitkomt. En daarmee de fokkerij van Volkersma uit Pinjum. With number 45, you see Jelger van Merenstaten. He's a star stallion, 4 years old, son of Lodewijk 431. And his dam is a studbook mare from Fabe 348. Jelger has a kinship of 16.8%, and he descends from mare line 50, the same line as Anton 343, the studbook stallion comes from. Gaan we zo aangalopperen op de rechterhand. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. In de staphand veranderen. Gaan we aandraven op de linkerhand. Aangalopperen. Lange zijde ze wat passen naar voren.
Overgang naar de draf. Grote volte, daarbij hals trekken. Hand veranderen, hals trekken op de rechterhand. Mag je ook wel gaan stappen? We hebben genoeg gezien, dankjewel. Bedankt Leonie en Jelme voor het voorstellen van deze hengsten. Ik heb voor u de uitslag van groep 16. Dat zijn de hengsten met nummers 7 en 12. Nimme Okke, Vianago, VH en Mans van der Gonda. Goed nieuws, beide hengsten zijn door naar het Centraal Onderzoek. En hierbij de results of group number 16. We had the 2 stallions, number 7 and number 12. Nimme Okke, Vianago, VH and Mans van der Gonda. And both stallions got an invitation for the central examination. We continue the program with group 18. We gaan verder met groep 18. Dat is nummer 27, Obbe van de Lange Ekers. Hij wordt gereden door Franka Loos. En Franka is te herkennen met het oranje bandje om haar arm. We hebben nummer 28, Manno van Burmania. En hij wordt gereden door Kenna Bakker met de gele band om de arm. Obbe van de Lange Ekers is een sterhengst, een 3-jarige sterhengst van Teun 505. Zijn moeder is Wobbertje van de Lange Ekers, een stermerrie van Hessel 480. En Obbe is gefokt door de familie Bakker uit Haskehorne. Hij heeft een verwantschap van 18,3% en hij komt uit merrielijn 19. De lijn waar ook Bikkel 470 uit is voortgekomen. Number 27 is Obbe van de Lange Ekers. He's a 3-year-old star stallion, sired by Teun 505. And his dam is a star mare from Hessel 480. Obbe has a kinship of 18.3%. And he descends from mare line 19. And that's the same mare line as also you'll find with Bickel 470. Met nummer 28, Manno van Burmania. Een 3-jarige sterhengst van Vonger 478. En zijn moeder is Noor F., een sterpreferente merrie van Andries 415. Manno is gefokt door R.E. Faber in Sint-Nicolaasga. En in mede-eigendom met de familie De Vries uit Hinderlopen en de familie Faber uit Sint-Nicolaasga. Manno heeft een verwantschap van 17,7%.
En hij komt uit merrielijn 22. En dat is een sterk fokkende merrielijn waar veel preferent bloed in voorkomt. En ook hengsten zoals Reitse 272, Ties 274 en Kees 531 uit zijn voortgekomen. With number 28 you see Mano van Burmania. He's a 3-year-old star stallion and he's sired by Vonger 478. His dam is Noor F. She's a star preferent mare from Andries 415. Mano has a kinship of 17.7% and he descends from mare line 22, and that's a line with lots of preferent mares in it. It's a line also where studbook stallions like Reitse 272, Ties 274 and Case 531 descend from. Gaan we zo van hand veranderen. Lange zijde, een paar passen verruimen. Aangalopperen op de rechterhand. Overgang naar de draf. De overgang naar de stap. In staphand veranderen.
Pakken ze erop, gaan we aandraven. Gaan we aangalopperen op de linkerhand. Blijf maar iets van de kant af daar. Proberen. Oh, braaf. Oh ja. Oh ja. Overgang naar de draf. Daarna grote volte, hals trekken. Mag je graag gaan stappen. Genoeg gezien, dank jullie wel. Met dank aan Franka en Kenna voor het voorstellen van deze twee jonge heren. Ik heb voor u de uitslag van groep 17. Dat zijn de nummers 36 en 45. Zowel Martsen als ook Jelger zijn niet door naar het Centraal Onderzoek. I have the results of group 17. Numbers 36 and 45. Both stallions do not have an invitation for the central examination. Wij maken de baan vrij voor groep nummer 19. Dat is met nummer 38 Jensen van der Terpen met Corina van der Buns. En Corina heeft de oranje band om haar arm. En met nummer 47 Kjeld van de Beestmanweg. En hij wordt gepresenteerd door Shannon van Manen. En Shannon herkent u door de gele band om haar arm. Jensen van der Terpen is een sterhengst van 4 jaar. En zijn vader is Tiemen 503. En zijn moeder Mona Lisa van der Terpen, een stermerrie van Tjalbert 460. Jensen heeft een verwantschapspercentage van 18,4%. En hij komt uit stam 61. Zijn moeder is voorlopig kroon. En Jensen heeft ook een halfbroer, Dries van der Terpen,
Ook een sterhengst van Hessel 480, die 87,5 punt kreeg in zijn ABFP. With number 38, you see Jensen van der Terpen. He's a 4-year-old star stallion, son of Tiemann 503, and his dam is a star mare from Chalbert 460. Of better said, she's a preliminary crown mare from Chalbert 460. Jensen is bred and owned by Rudy Rienstra in Wommels. He has a kinship of 18.4% and he descends from mare line 61. A half-brother to Jensen is Dries van der Terpen and he got a BFP test of 87.5 points. Met nummer 47, Kjeld van de Beestmanweg. Kjeld is een 4-jarige sterhengst van Tiede 501. En zijn moeder is Uniek van stal Bellefleur, een stermerrie van Tjalle 454. Kjeld heeft een verwantschapspercentage van 18,8% en hij komt uit merrielijn 2. Hij is gefokt door S. Frenken in Aalten en in eigendom van de heer Ludwig Smits uit Valburg. Kjeld heeft vorig jaar ook al meegelopen in het centraal onderzoek. En hij stroomt nu weer in via de voorrijdagen, hopende op weer een plekje bij het centraal onderzoek. With number 47, Kjeld van de Beestmanweg. He's a 4-year-old star stallion, sired by Tiede 501. His dam is a star mare from Tjalle 454 and he has a kinship of 18.8%. He's from mare line 2. Kjeld already participated in the central examination last year and he hopes through the presentation days that he has another spot in the central examination this year again. Aangalopeerd op de rechterhand. We draven. Een overgang naar de stap. Stap hand veranderen. Pakken we ze erop, gaan we aandraven.
Aangalopeerd op de linkerhand. Overgang naar de draf. In de draf grote volte, daarbij hals trekken. Hand veranderen, halstrek op de rechterhand. En een overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Dankjewel Corina en Shannon voor het voorstellen van deze hengsten. Ik heb voor u de uitslag van groep 18, 27. Obbe van de Lange Ekers, die wordt nog uitgenodigd voor een derde voorrijdag. Oftewel vierde voorrijdag voor ons. Die zal plaatsvinden op dinsdag 5 september, net voor de start van het Centraal Onderzoek. En nummer 28, Manno van Burmania, die heeft een uitnodiging in de pocket voor het Centraal Onderzoek. I have the results here from group 18. Number 27, Obbe van de Lange Ekers, gets an invitation for his third and our fourth presentation day. And it'll take place on Tuesday, September the 5th, just before the central examination. Number 28, Manno van Burmania, he's got an invitation for the central examination. And we are almost ready for our last group, and that is group number 20. In this group you will see 3 stallions, number 29, 33 en 40. Dus we zijn bijna zover voor groep 20, waar we 3 hengsten in de baan zullen zien. En dat zijn ook de laatste 3 hengsten van vandaag. En u ziet binnenkomen met de nummer 40, Kening van de Piekerstjelp. Met Leonie Evink.
Nou, ik ga u vast nummer 40 voorstellen. Koning van de Piekenschelp, een sterhengst van 4 jaar. Zijn vader is Marcus 491 en zijn moeder is Peertjen, een stermerrie van Maurus 441. Koning is gefokt door de familie Bouma uit Boedenslaan en in eigendom van de familie Bouma en Germ Bouma in Oldenborn. Koning heeft een verwantschap van 18% en hij komt uit Merrielijn 8. Bekend staat om haar geweldige tuigpaarden. De lijn van Jelle Bouma, een predicaatrijke lijn met hele goede sportpaarden. De grootmoeder van Koning is Annegje, de welbekende Annegje. Zij is ook de moeder van KFPS stamboekhengsten Maaie 440 en Wardi 509. With number 40 you see Koning van de Piekenschelp. He's a 4-year-old star stallion, sired by Marcus 491. And his dam is a star mare from Maurus 441. He has a kinship of 18% and he descends from mare line 8. And that's the famous Jelle Bouma mare line. A mare line with mares with high predicates and good sport horses. The grandmother of Koning is Annegjen and she is also the mother of Stadboek stallions Maaie 440 and Wardi 509. En dan komen ze binnen, nummer 29, meneer M. van der Sprong. En hij wordt gereden door Franka Loos, te herkennen aan de oranje band om haar arm. En nummer 33, Nero van het Maarsensveen, gepresenteerd door Kenna Bakker met de gele band om haar arm. En met nummer 29, meneer M. van der Sprong. Het is een 3-jarige sterhengst van Teun 505. En zijn moeder is meisje P.A. van der Sprong. Een kroon dubbel A-merrie van Lodewijk 431. En meneer is gefokt en in eigendom van Fleur van Kempen uit Rijkenvoort. De hengst heeft een verwantschap van 18% en hij komt uit merrielijn 115. En dat is dezelfde lijn waar ook Heidse 425, Wielster 463 en Ulbran 502 uitkomen. With number 29 you see meneer M. van der Sprong. He's a 3-year-old star stallion, sired by Teun 505. His dam is a Crown, double A mare from Lodewijk 431. Meneer has a kinship of 18% and he descends from mare line 115. And that's exactly the line where also the Stadboek stallions Heidse 425, Wielster 463 and Ulbran 502 descend from. En de derde hengst in dit clubje is nummer 33, Nero van Maarsensveen. Nero wordt voorgesteld door Kenna Bakker. En Nero is een 3-jarige sterzoon van Teun 505. En zijn moeder is Zierda Chalina AB, een ster dubbel A, dochter van Alwin 469. Zierda was zelfs een ster eerste premie merrie. En ze komt uit de lijn van Anneke Kuipers-Brouwer. Nero heeft een verwantschap van 18,2% en hij komt uit merrielijn 2. The third stallion in which you see is number 33.
And that's Nero van Maarsensveen. He's a 3-year-old star stallion, sired by Teun 505. And his dam is Sirda Chalina AB. She's a first premium star mare, AA predicate, daughter by Alwin 469. Nero has a kinship of 18.2%, and he descends from mare line 2, which is the well-known line from Anneke Kuipers-Brouwer, a line with lots of breeding power. Gaan we aangalopperen op de rechterhand. Overgang naar de draf. Daarna stappen. Instaphand veranderen. Probeer hem iets langer te maken in de stap, Leonie. Ietsje lengte in de hals. Gaan we weer oppakken, gaan we aandraven. Aangalopperen op de linkerhand.
Overgang naar de draf. In de draf grote volte. Daarbij halstrekken. Hand veranderen. Halstrek op de rechterhand. En de overgang naar de stap. Genoeg gezien, dank jullie wel. Dank jullie wel, dames. Kenna, Franka en Leonie. Ook met z'n drieën in zo'n baan gaat het heel netjes. En nu is het afwachten wat de dames en heren juryleden ervan zeggen. Alle eigenaren van de hengsten hebben meteen na de presentatie een kort overleg met de hengstenkeuringsjury. Die ondersteund wordt vandaag ook door de verrichtingsjury. Dus u ziet Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en Piet Bergsma. En aan de andere kant van de baan zitten Gotien, Sipsma en Hergen van Hal. Dus als u denkt, wat loopt die Piet Bergsma heen en weer? Dat klopt, want hij loopt van de ene kant van de baan naar de andere kant. Dus de eigenaren krijgen allemaal tekst en uitleg en uitsluitsel over het vervolg. En wij gaan vanmiddag de balans opmaken en u keurig voorzien van alle informatie op friso.com. Daar komen op te staan welke hengsten doorgaan naar het Centraal Onderzoek en welke niet. En ook welke nog in die tussenfase zitten. Ladies and gentlemen, this was the presentation of the 4041 stallions. All the owners of the stallions get their information from the Stallion Committee. We will publish on friso.com in the end of the day the exact results, which stallions get an invitation for the central examination and which stallions don't. So we'll keep you posted. Thank you very much for watching. Dank u wel allemaal dat u hier wilde zijn vandaag. En bedankt ook voor de rust aan de kant van de baan. Dat is wel heel prettig werken voor iedereen. Ik dank u ook namens de juryleden en alle andere betrokkenen vandaag. En we hopen dat u vanavond even kijkt wat de uitslagen zijn. En dan zien we u ongetwijfeld weer bij een volgende livestream. Die volgens mij maandag al is. Nee, volgende week is die in Boyle. Dat denk ik. Dan hebben we weer een fokdag. Dank u wel en graag tot ziens.